Ik sta hier namens de Jongerenraad Almelo. Nu heb je meer gedaan aan de ideeënmarkt in het stadhuis. Waar ging jouw verhaal om? Ons verhaal gaat over de onveilige verkeersroute bij de Zorno College, bij de Bornebroekse straat, bij de rotonde onder de Bornebroekse straat in het zuiden. Beste stadsgenoten, wij van de Jongerenraad Almelo constateren dat scholieren van het Zorno College gevaar lopen als ze fietsen via de Bornebroekse straat en voornamelijk dan rond het kruispunt. Wij hebben geconstateerd dat de route richting het Zorno College via de rotonde in het zuiden, dat het onveilig is voor fietsers en dat er ongelukken of bijna ongelukken plaatsvinden. En wij willen graag dat daar naar gekeken wordt hoe we dat kunnen verbeteren, hoe we dat veiliger kunnen maken. Zo is het volgens het RTL-onderzoek en het adviesbureau Sweco dat het 37% kans groter is dat er iemand een ongeluk krijgt op deze weg dan bij een vrijliggend fietspad. Wij willen dat de gemeente er kijkt wat het beste is, want wij weten zelf niet exact wat het beste oplossing is, maar we denken dat de gemeente dat best wel goed kan uitzoeken en dan willen we daar graag juist dat de gemeente daarvoor gaat zorgen. Dus we verwachten wel dat de gemeenteraad de veiligheid van scholiers hoog in het vaandel heeft zitten. Dus we hopen in ieder geval dat de gemeente het idee steunt en het werk wil gaan doen om het veiliger te gaan maken. Wanneer verwachten jullie antwoord van de gemeente? Bij de aankomende begrotingoverleg van volgens mij 10 november. Wat doen jullie zoal als raad? Wij geven de gemeente advies, zoals bijvoorbeeld het skatepakadvies afgelopen maart. Eind in november hadden we een cameraadvies en eerder hadden we ook een advies om de sluiskade zijde. Wij proberen graag voor zorgen dat Almelo ook voor scholieren, ook voor jongeren een veilige plek is om te fietsen, om gewoon een jongere te zijn. En daar geven wij advies aan de gemeenteraad. Wordt er iets met jullie adviezen gedaan? Bij de skatepakadvies wordt nu onderzoek naar gedaan of het daadwerkelijk een goed idee is en op hoe het verder dat gaat komen. Wij dragen als jongerenraad een steentje bij aan het politiek proces in Almelo om ervoor te zorgen dat Almelo ook voor scholieren een prachtige omgeving is. Heeft jullie jongerenraad voldoende leden? Wij zoeken nog leden. We zijn nu met z'n vieren en we zoeken graag nog meer jongeren die een steentje bij willen dragen aan Almelo. Die hun vrije tijd voor hun scholieren, medestudenten wil inzetten. En we hopen dat mensen zich aanmelden bij ons. Waar kunnen zij zich dan melden? Ze kunnen ons melden bij ons Instagram-account, Jongerenraad Almelo. En daar kunnen ze ons een berichtje versturen met hun naam, leeftijd. En dan kunnen ze zich aanmelden om een keertje mee te kijken. En dan daarna mogelijk lid te worden.